Ik ben net terug van mijn roadtrip door Kroatië en Bosnië-Herzegovina. Toen het duidelijk was dat mijn maatje Marco vrij kon krijgen, wist ik dat we deze kans niet konden laten schieten om samen de meest gave roadtrip door deze twee geweldige landen te maken. Dit was ons avontuur. Begin je reis vanuit Berlijn met een bezoekje aan het mooiste natuurpark van Europa, de Plitvička Jezera. Wandel je suf langs de oever van het prachtige Plitvische meer en geniet van de prachtige omgeving en pas op voor die boom. Maak een foto bij een van de hele mooie prachtige waterschappen. Rij vanuit de Plitvička Jezera naar Bihać in Bosnië om daar de Jabotski otoci te bezoeken. Tip, ga niet wildplassen en overnacht daar in de unieke boomhut die van alle gemakken voorzien is. Soms in het leven moet je gewoon gekke dingen doen. Gaat ie aan. Als je dan bij de Jabotski otoci bent, dan moet je natuurlijk genieten van een lekker biertje en van lekker eten. Dankjewel, voilà. Prijatno. Met zonsondergang is kasteel Ostrozac ten noorden van Bihać een must-see. Na deze eerste twee mooie dagen is het dan tijd voor het echte avontuur. Hiken in Park Blidinje. Tijdens het hiken is het belangrijk dat je voldoende water meeneemt. Het leuke aan deze route is dat er onderweg waterbronnen zijn, zoals dit kleine bronnetje hier. Waar je dus je fles met ijskoud water kunt bijvullen. Živi Adnan. Klim de Veliki Vilinacberg met een top van 2118 meter. Geniet van het mooie uitzicht en de schitterende zonsondergang. Dan is het tijd voor Bosnische tradities. Suho meso, gerookt vlees en slivovic. En als je dan toch op 2000 meter hoogte bent, dan moet je gewoon af en toe iets geks doen. Zoals dit. Vervolg de roadtrip met een bezoek aan een plek die volgens Marco mooier is dan de Plitvische meren. De Kravice watervallen. En vergeet niet een duik te nemen. Vink daarna Pochte van je travel bucketlist af, maar doe dit wel tijdens de zonsondergang.
Voordat je de mooiste stad van Bosnië en Herzegovina bezoekt, moet je even genieten van de schoonheid van de Brelo Buna waterbron. En dan breekt de grote dag aan. Het is tijd om een jarenlange jongensdroom in vervulling te laten gaan. Een traditionele sprong van de 24 meter hoge iconische Stari Most. Want de jongen geboren in Mostar kan maar op één manier man worden. Ja, je raadt het al. Set! Mooi set. Ruke idu dole. Pogled ide rame. Vrsto. Zajedno. Znači, sve je isto. Ruke, vrsa, perfektan korak. My friend, first refresh body. Refresh heart. Oefen, oefen en oefen je surf. Neem wel een training voordat je een sprong overweegt. Alles draait hier om de juiste mindset. Overtuiging dat je het kunt. En dan is het grote moment daar. Als beloning ontvang je het officiële certificaat van de duikvereniging uit Mostar. Ik heb hier mijn tijd voor het rode oog. Dobro. Prenes een certificaat, datum. Dobro. Danas mijn moje ime. Dobro. Ovdje, puno ime i prezime. Majstore. Hvala. Živ ti mene zdravio. Hvala. Ovo je za tebe. Ovo je za tebe. Sa tim certifikatom postaješ doživotni član kluba skakača u vodi. Svaki put kad dođeš, pokažeš svoj redni broj Dobro. I možeš besplatno skakati.